verhaal dat ik wil lezen op een stuk eruit, is het verhaal van meneer K. Eerst even de simpele gegevens. Meneer K. werd geboren in Overijssel op 6 augustus 1930. En hij overleed in woonzorgcentrum Bethlehem in Herent, dat we eigenlijk voor de gelegenheid even geannexeerd hebben, Herent, want strikt genomen doen we uitvaarten voor Leuven, maar we vonden dat we deze niet konden zo laten. Hij overleed daar op 16 oktober 2019. De asuitstrooiing vond een week later plaats op 23 oktober. Het kan snel gaan. Aan het eind van de zomer woonde meneer K. nog samen met zijn vriendin in een riant huis in Huldenberg. 2 maanden later wordt zijn as in alle verlatenheid uitgestrooid. Zo broos kan het sociale weefsel zijn. Hoe lang meneer K. al aan dementie leed, is moeilijk na te gaan. Zolang zijn vriendin bij hem woonde, werden de scherpe kanten er nog wat afgebeld. Maar toen hij zelf naar een rusthuis moest gaan, ergens in het Brusselse, geraakte meneer K. op de dool. Hij zwierf soms doelloos door Huldenberg. Een maand geleden pakte de politie hem op, verward en onderkomen. Ze brachten hem naar gasthuis Bergen-Leuven. Na 2 weken aansterken werd hij overgebracht naar woonzorgcentrum Bethlehem. Amper 14 dagen later overleed hij daar. Hij werd 's nachts dood aangetroffen tussen zijn bed en de badkamer. Het is een dame van de uitvaartonderneming die me op de hoogte brengt. De informatie is sumier. Ze weet me te vertellen dat meneer K. geboren werd in Overijssel en dat er sinds zijn overbrenging naar Gasthuisberg een bewindvoerder was aangesteld. Meneer K. had weliswaar 3 zonen, maar na zijn scheiding 10 jaren geleden was er geen contact meer. Eén van hen hebben ze opgebeld, maar hij wilde met zijn overleden vader niets te maken hebben. Op de uitvaart zou er niemand aanwezig zijn. Ik bel naar die bewindvoerder, meester Stevens, maar ze kan me weinig vertellen. Het klopt wel, zegt ze, dat ze als bewindvoerder werd aangesteld, maar ze had nog niet de kans gekregen om een uitgebreid dossier op te maken. Toen meneer K. in het woonzorgcentrum was opgenomen, is ze met hem gaan praten, zoals dat gebruikelijk is. Maar dat gesprek leverde weinig op. Meneer K. was heel erg verward. In Bethlehem kom ik niet veel meer te weten. Hoofdverpleegkundige Rosine kent meneer K. ook nog maar 2 weken. Ze kan slechts een vaag beeld schetsen van een grote, slanke man die er jonger uitzag dan zijn leeftijd van 89 jaar. Hij moet vroeger veel aan sport gedaan hebben en was de laatste tijd vermoedelijk erg vermagerd door een gebrek aan voeding. Allicht vergat hij thuis gewoon te eten. In het woonzorgcentrum genoot hij wel van de maaltijden. Hij was er in het begin slecht op zijn gemak, onwennig en onrustig, maar na een week was dat al gebeterd. Hij begon er zich wat thuis te voelen, al vroeg hij vaak om naar buiten te gaan. Na een week had iemand met hem een wandeling gemaakt. Dat had hem opgekikkerd. Over het verleden van meneer K. kan Rosine weinig vertellen. Hij leed dus aan dementie en diepgaande gesprekken waren niet mogelijk. Hij zei wel eens iets over de oorlog. Over kinderen ook. Mogelijk had hij vroeger met kinderen gewerkt. En zelf had hij dus ook 3 zonen, maar dat onderwerp was duidelijk taboe. Bij gebrek aan meer informatie vormt een buurtonderzoek mijn laatste hoop. Ik zou in Huldenberg graag te weten komen wie meneer K. precies was. Wat hij in zijn leven gedaan heeft. Maar voor ik naar Huldenberg rijd, bel ik eerst even met de lokale politie. De dame die ik aan de lijn krijg is heel erg vriendelijk. Maar ze kan me niet helpen. U bent hier in het lokale kantoor.
door. En dit is eigenlijk een dossier van de dienst interventie. Ik zal u doorverbinden. Bij de dienst interventie weten ze niet veel meer dan wat ik zelf achterhaald heb. Ja, het klopt dat meneer K. opgevangen werd door een van onze teams. Maar verder heb ik daar ook geen gegevens over. Wie hij precies was, daar kunnen ze nou licht in het lokale kantoor mee over vertellen. Verbind je door. De zaak van meneer K. krijgt iets Kafkaiaans. Ik hoor opnieuw de stem van de behulpzame dame van zo net. Nee, in onze gegevensbank staat verder geen info. Een vriendin? Die zal hier uitgeschreven zijn uit het register nadat ze naar dat rusthuis vertrokken is. En over haar vind ik niets terug. Ja, persoonlijk kan ik je ook niet helpen, meneer. De straat waar ze woonde ligt in Ottenburg. Dat is een deelgemeente van Wildenberg en daar ben ik niet zo bekend. Maar eigenlijk zou u best eens met de wijkagent van Ottenburg praten. Die kent die mensen vast wel. Ja, die is nu wel net een maand met vakantie. Hoe het verder gaat.